nossa viva vida, nossa sinha interpreta, nos juicio cu valor nan nos sentido e sentimento, nos respeto pa naturaleza, nos orgullo di nos herencia, ser dueño di nos territorio, capitán di nos botirema, percurar pa nos país, diriginos por venir, líbranos de indiferencia, forma unión, unos escudo y bandera, donami un manco son, más que da for di leu, donami un sunci corso, di buon corazón. Reconocenos tu esfuerzo, un valor, educanos y anos historia, unos y una, apianos idioma, mantenernos bon costumbre, visa, viva corso, queda en casa, bebe agua caliente, tiene distancia social, lavabo manan con frecuencia, cosa de moco y brasa, tapa boca y lister de lens y papel, no glomera para evitar transmisión avisar. Percurar pa nos país, diriginos por venir, líbranos de indiferencia por unión, unos escudo y bandera, donami un man corso, más que da por di leu, donami un sunci corso, di buon corazón. Vela fatur, tanto grande e chiqui, nos interés, danos responsabilidad, lava paña, constancia, visti hanskun, quita zapatos, spade, desinfectar, guerra contra virus, curro pa maleza, stop con mal costumbre, stop con mal manera, stop con deterioro, virus convivencia, van alza e potencia, y los pueblos di corso, percurapanos país, diriginos por venir, líbranos de indiferencia, por unión, unos escudo y bandera, donami un man corso, más que da for di leu, donami un sunci corso, di buon corazón. Bom dia. Contento de estar com vida com saúde, com saúde e energia. Então, vou começar. A mente que está para arriba, está outra areia, está muita areia, para nos cuidar, nos curva. Outra palavra, não para o ar da tua garganta, está aqui. Bel doctor, mas o doctor não pode nada para o, você também sabe. Bel KMN não pode nada para o, ele também sabe. Para o adorar, tudo isso que vai passar o PCR test, tanto quanto como que ele pensa que ele está ganhando, que ele está assim
para arriba esse teste máquina. Importante está, estamos citados costa medicina alternativa, solanta que dá recomendados os meses resistência no sistema imunológico, muito na nossa tarefa para lá que nós como bebê, que nós queremos mente, mas mais importante quando nós temos de uma posição mais possível, tanto com o governo, para motivo materialista, para motivo de placa, que da abre fronteira, para que o grupo não consegue não tem nenhum tipo de problema, passou na bio com PCR test, ou se olvidar quando tem PCR test falsificado, ou se olvidar ora alla grandezza di repente contatto che poteva dominare a spread poi mais lockdown para nós europeu na que dá só que daqui é diferente de moderna então finalmente não olvidar que também um grupo de médicos forte merca ou a style de bem preparada precisa sacar manda na back só a comunidade de covid quer dizer é caso que não quer nós conhecimento de nos vida culpa então a we aquele cara aí então não conhecido nós irmão nós vê lá que conta fake news que conta notícia de verdade ele está assim tem um conteúdo e covid que estou olhando passar com sua estrutura nada está aqui com nós que vai de uma lição de mundo que nada passou vai ver se boca está yendo build back better na nação 95 ela mesmo essa pueblo holandês que continua com o better que plano mundo está seguindo o interno negócio que agora bom cada vacuna está custa entre 20 com exceção de outra na Inglaterra custa $4 maior parte de nada 20 a $25 para nós papiando de 200 a 300 milhões para cada área é dizer de tá mais a outra placa também move lá nós só tem mais quase 3 milhões de essa que toda manda um certo pessoal finalmente nós sabia vacunação na coisa do lugar nós espera com tanto vacuna o conteúdo agora com a vacuna do Prometheus na aqui como é Apple na carte quando com vacunação tem free choice então hecho a botas escolhe aunque muito que vai dentro de uma marca como se um passaporte senão não pode fazer nada então nós vamos mais adiante se verdade o mundo não pode realizar o que não pensa aí agora mesmo bom dia professora Angélica isso é Angélica Bom dia Tico, goedemorgen. Nou Jan, bij jou is het inmiddels goedemiddag. Oké, então nós temos Jan Hirman, oké. Jan, goedemorgen. Goedemorgen, goedemiddag, bom dia. Bom dia. Oké, ik zal Angélica de kans geven om enkele vragen te stellen. We proberen een brainpicking session te doen. Om te kijken van wat is waar, wat is niet waar. Wat is geldklopperij, wat is gaande in de wereld. Wat is gaande met de verschillende vaccins. Angélica, take it away. Jan, op de eerste plaats, ik ben heel blij vandaag, want de overheid van Curaçao heeft de stap genomen, eindelijk, om zichzelf te laten vaccineren. Nou, Sint Maarten is voor hen gegaan, maar ze hebben bewezen dat ze het goed bedoelen. En er zijn tenminste 24.000 mensen die die vaccin willen. En ja, we lopen elke dag met de hand sanitizers en de mondkapjes. Soms als ik dit draag, dan voel ik me net een boef op straat lopen. Kan je gewoon niet maken. Ja, deze hebben we ook allemaal. Maar wat belangrijk is, en als ik me niet vergis, is om één standpunt te nemen en heel positief en gezond met informatie naar de bevolking overgaan. En dat hebben ze gedaan. Dus wat zijn jouw observeringen hierover? Over de situatie op Curaçao bedoel je? Ja, op Curaçao. En in Nederland zijn er ook mensen die de vaccinatie genomen hebben, maar er zijn mensen die er fix tegen zijn. Al zie ik Pfizer, al zie ik een heleboel dingen. Het wordt jouw eigen beslissing.
Ja, nou laat ik eerst even beginnen over het vaccineren op zich. Want wat dat betreft is het in Nederland en op Curaçao niet veel anders. Het is een vergelijkbare situatie. Het zijn ook dezelfde vaccins die in Nederland worden toegepast en op Curaçao. Kijk, het is heel erg goed dat in een zeer hoog tempo die vaccins zijn ontwikkeld. Dat is hoopgevend en het is ook veel sneller dan ik had gedacht. Het is eigenlijk de snelste vaccinontwikkeling uit de wereldgeschiedenis. Maar je ziet wel dat zo her en der de haast wel wat effecten heeft. Maar over de grote linie is het heel goed dat er vaccins er zijn. Het is heel goed dat mensen bereid zijn om zich te laten vaccineren. Ja, en de enige kanttekening die ik bij vaccineren op dit moment maak, is dat hoe ver gaan we het vaccineren nog uitbreiden naar de jongere leeftijdsgroepen? Daar heb ik wel vragen bij. Omdat de vaccins nog niet zijn getest op jongeren. En omdat bij jongeren ook een andere afweging geldt. Ik bedoel, mensen die ouder zijn en mensen met onderliggend lijden, risicogroepen. Daar is het evenwicht tussen werking en bijwerking is altijd heel positief. Maar als je naar de jongeren kijkt, laten we zeggen tussen 0 en de 18, die worden nauwelijks ziek van COVID-19 of helemaal niet. Maar we weten met z'n allen dat elk vaccin heeft bijwerkingen. Dus dan is de evenwicht tussen werking en bijwerking is voor de jongere bevolkingsgroep is een andere. Dat is ook precies de reden waarom we in Nederland wel vaccineren tegen de griep bij de oudere bevolkingsgroep, maar we vaccineren niet tegen de griep voor de jongere bevolkingsgroep. Terwijl de jongere bevolkingsgroep wel degelijk ook bijdraagt aan de verspreiding van griep, dus de influenza. Heb Dus, jij die vaccin genomen? Sorry? Heb je die vaccin genomen? Griepvaccin of corona? Heb jij het genomen? Nee, griepvaccin heb ik nog nooit genomen. Omdat ik in die afweging vind dat ik met mijn gezonde levensstijl en ik zie iemand nu heftig reageren. Gezonde levensstijl is de basis. Je moet gewoon zorgen dat je gezond leeft, gezond beweegt, gezond, goed in elkaar zit, je immuunsysteem sterk maakt. En dan is de noodzaak van vaccineren wordt steeds minder. Dus griepvaccin heb ik nog nooit genomen. Het coronavaccin, ik ben nog niet aan de beurt. Ik zit nog niet in de groep die aan de beurt is. In Nederland is het een gestaffelde volgorde. Overigens een hele discussie daarover. Omdat in eerste instantie was er een heel goed evenwichtig advies van de Gezondheidsraad. Namelijk de ouderen en de kwetsbaren het eerst vaccineren. En toen is er een heel systeem van lobbygroepen op gang gekomen. Die zeiden wij willen ook voorrang. En daardoor is in Nederland het hele vaccinbeleid toch een redelijk rommeltje geworden. Dus de overheid heeft eigenlijk onvoldoende geluisterd naar de Gezondheidsraad. En heeft veel geluisterd naar de lobbygroepen. Nou, ik hoop dat dat in Curaçao wat rustiger zal gaan. En dat jullie gewoon kiezen voor het eerst vaccineren van de oudere groepen met een hoog risico. Jullie krijgen sowieso maar een beperkt aantal doses. Dus je zult scherp moeten zijn in het prioriteiten stellen. Maar voor zover ik dat nu vanuit Nederland kan waarnemen, is het hele vaccinatiebeleid bij jullie op Curaçao is redelijk goed ingezet. En ik ben wel sceptisch en ik ben kritisch. Maar als ik in de groep 75 plus met diabetes en overgewicht zou zitten, dan zou ik me laten vaccineren. Maar Jan, nog een vraag. Ja. Ik wil weten, een garantie, dat als ik die vaccinen ga nemen, dat ze ook een intake doen bij mij, wat ik allemaal al heb, en dat ik die vaccin nog niet nodig heb. Bijvoorbeeld, ik ben diabetes, hoge bloeddruk, overwichtig, ik krijg hotflashes en ik slaap met mijn man, maar ik weet niet wat. Tico, hou even je mond dicht. En ik heb iemand die ik dolgraag wil kussen.
Maar moet ik die persoon met mijn mondkapje kussen? Maar wacht even, dat zijn 2 vragen. Ja, want nee, het zijn scenario's die komen voorkomen. Het zijn realistische scenario's. ja, nou ja, kijk, degene met wie jij heel goed bevriend bent, die zeer innig met jou is, die zou ik gewoon zonder mondkapje kussen. Als je daar dagelijks mee omgaat, in hetzelfde huishouden, of nou zeggen anderszins tamelijk dichtbij bent, dan zou ik absoluut geen mondkapje gebruiken om te kussen. Dat doen wij hier in Nederland ook niet. Ik bedoel, hier in Nederland is binnen het eigen huishouden en buiten op straat geen mondkapje. En nog een vraag. Nu hebben we verhalen van de social media krijg je ook heel wat te horen. Er komt een derde laag. Een derde pandemie-laag, een derde golf COVID. En we zien met regen en veranderingen van de medio ambiente. En het milieu. Dus hoe gaan we dat aanpassen? Ik had altijd problemen met de linkerbeen. Ja, ik ben afgeslankt. Ik ga elke dag fit lopen. En ik zie mensen zo lopen op straat met een mondkapje. Maar dat is een kwestie van informatie. Voordat we verder gaan, er zijn al heel veel vragen. Dus laten we beginnen met enkele van de vragen. Dan verliezen we de contact met de mensen waarmee we nu aan het communiceren zijn. Even kijken. Ja, er is een vraag. Wat kunt u over de nieuwe Johnson & Johnson vaccin zeggen? Dus ik ben geen goedkeuringsexpert als het gaat om vaccins. Dat is ten eerste. We hebben over de hele wereld, in Europa, hebben we hele goede systemen om nieuwe geneesmiddelen en vaccins te beoordelen. Ik heb niet de pretentie dat ik al die dikke boekwerken over trials, eerste, tweede, derde, vierde fase, dat ik die ga beoordelen. Ik ga ervan uit dat wat de FDA in Amerika doet en wat de EMA in Europa doet, als die zeggen het vaccin is beoordeeld en is effectief en veilig, die 2 dingen, effectief en veilig, dan ga ik ervan uit dat het zo is. Ik ga niet de eigenwijze Jan Huurman spelen en zeggen van de IME heeft gezegd het is veilig, maar ik vind het toch niet veilig. Alleen we moeten even één ding moeten we wel heel goed in de gaten houden. Voor welke leeftijdsgroep is het getest? En tot nu toe zijn bijna alle vaccins alleen getest op de oudere bevolkingsgroep boven de 45. Oké, dan zal ik de volgende opmerking plaatsen. En hou rekening, Jan, dat in Curaçao 40% van de mensen niet gevaccineerd willen worden. Maar Henry is degene die woont in Nederland, maar kent Curaçao heel goed. Maar als je het hebt over gezond leven, gezond eten, en je neemt het mee in de overweging van gemiddelde Curaçaoenaar, merk je dat wij heel veel overgewicht, dus obesitas en diabetische patiënt hebben. Dus bij ons het percentage van de mensen die de vaccin moeten nemen, zou heel hoog moeten zijn. Maar er is een heel groot wantrouwen versus de vaccin. Ja, als je de normale criteria van de mensen die groot risico hebben op COVID-19, dat zijn mensen die wat ouder zijn en met diabetes, overgewicht, hypertensie. En ik weet het, ik heb zelf 2 periodes op Curaçao gewoond en gewerkt. En het percentage mensen die afwijking hebben, die is hoog. En dat betekent inderdaad dat je naar een hoog percentage vaccinaties moet. Maar kijk, het allerbelangrijkste is dat een overheid, zowel in Nederland als op Curaçao, probeert door een heel consistent beleid te hebben, vertrouwen wekt bij de bevolking. En ja, daar schort wel wat aan. In ieder geval in Nederland is er op dit moment een hoop wantrouwen. En er is ook een hoop verzet tegen de huidige maatregelen. En er is een hoop discussie. En je kunt dus een heleboel dingen zeggen van de regering in Nederland. Maar niet dat ze heel consistent zijn in hun lijn. Het is een beetje een zwabberbeleid. Kijk, en dan, als ik dan kijk naar Curaçao. Curaçao is wel consistent geweest vanaf het begin
als het gaat om het heel laag houden van de besmettingen. Dus het dichtgooien van de grenzen, de avondklok, het beperken van het sociale verkeer. De enige kanttekening die ik daarbij heb, want op zich is dat een redelijk succesvol beleid geweest, met overigens heel veel bijwerkingen in termen van toename van armoede, et cetera. De enige reden waarom Curaçao dit beleid heeft kunnen doen, is omdat ze wisten dat ze gesteund zouden worden door Nederland. Als Curaçao niet gesteund was door Nederland, dan zouden ze met dit beleid in de diepe armoede zijn gekomen. Die diepe armoede is nu voor een deel voorkomen. Nou, dat is een beetje je moet internationaal kijken. India is een mooi voorbeeld. Het is niet een rijk land. India heeft ook de COVID-19 over zich heen gehad en heeft in de beginperiode hebben ze een beetje beleid gedaan als de andere westerse landen. Met een lockdown. Daar zijn ze heel snel van teruggekomen. En waarom zijn ze daar snel van teruggekomen? Omdat het alleen maar leidde tot veel meer doden dan door de COVID. Dus ze hebben het sterk verruimd. Nou, effect economie wel draaiend gehouden. Maar wel een redelijke hoeveelheid overlijdens. Maar je ziet op dit moment in India dat de hele curve, hij is omhoog gegaan. En hij is gewoon netjes naar beneden aan het gaan. Dat zie je op het dashboard van de WHO. WHO, zie je dat heel duidelijk. Je ziet dus per land de verschillende aanpakken duidelijk weerspiegeld in het verloop. Het enige probleem wat ik met die dashboards heb, is dat ze alleen maar naar de virologie kijken. En ze kijken alleen maar naar de ziektes. Terwijl je eigenlijk ook moet kijken, wat betekent het voor het maatschappelijk leven? Wat betekent het voor de mentale weerbaarheid? En dat is minstens zo belangrijk. Ik bedoel, ja, we kunnen COVID-19 eronder hebben, maar als we dan een hele generatie jongeren hebben gekweekt die uiterst depressief is, ja, wat hebben we dan gewonnen? Dan hebben we dus een aantal levens van 75-plussers gewonnen en we hebben de levens van de jongeren hebben we verwoest. En ik zeg niet dat dat per se in de ene of de andere richting moet, maar wat ik zeg is dat van meet af aan had dat veel sterker met elkaar in evenwicht moeten zijn gebracht. En dat we niet alleen maar met een hele smalle blik naar dat virus kijken. Mijn vraag is... Je moet ook naar de hele gemeenschap kijken. Want we zijn al bijna 1 jaar bezig met COVID-19. En voor COVID-19 had je al verschillende toestanden. Tico en ik hadden een betere lifestyle, want we konden 's ochtends gaan lopen en na de middag gaan lopen. En toen konden we niet meer gaan lopen. En zelfs niet eens naar de baai. Met afstanden en met de toque de queda, de lockdowns. Sint Maarten ook. En iedereen is zo'n een beetje tureluurs van geworden. En dat is ook heel belangrijk. Als we naar de cijfers kijken. 3 dagen geleden is er in Nederland gepubliceerd. Het aantal doden in vergelijking gedurende de periode COVID in vergelijking tot de periode voor COVID gelijk. Ja, daar moet je mee oppassen. Want ik zeg wel eens lies, damned lies en statistics. Oftewel, je hebt leugens, grote leugens en je hebt statistiek. Ja, maar er is wel degelijk in Nederland, want dat is even andere statistiek, oversterfte geweest. Die oversterfte is overigens op dit moment weer terug naar normaal in Nederland. Dus ja, ik behoor niet tot de groep die zegt COVID-19 is eigenlijk te verwaarlozen. Ik zeg niet, er is geen oversterfte geweest. Ik denk dat het is potentieel een ernstige ziekte, met name voor bepaalde groepen. En er is oversterfte geweest. Maar dat er oversterfte is een normaal patroon. Je hebt het normale stervenspatroon door de jaren heen. Nou, dan zie je altijd in de winter iets meer en in de zomer wat minder. Dat is een soort golfbeweging die je altijd ziet. En dan zie je tijdens infectieziekteuitbraken, als de luchtweginfecties, als die ernstig zijn, dan zie je altijd een piek in de sterfte. Dat heb je gezien tijdens de influenza van 2017, 2018 Nederland. Daar heb je duidelijk oversterfte. Nou, dan zie je dat daarna komt er wat ondersterfte. En nu met COVID-19 is er weer oversterfte. Dat is een normaal patroon. Daar moeten we niet van schrikken.
Dat zie je in alle tijden. Maar dat is ook mijn stelling. De COVID-19-pandemie is helemaal niet bijzonder. De enige bijzondere aan de COVID-19-epidemie is de manier waarop we daar met z'n allen op reageren. Dat is... Ja. Maar goed dat je Mark Twain citeert. Want in Curaçao is er bewezen, en de lobbyisten van het hotelwezen hebben bewezen, dat de cijfers die gebruikt zijn op een gegeven ogenblik om angst aan te jagen, de mensen angst aan te jagen en de politiek te sturen naar de noodwet. En met Nederland, met een speciale regeling voor KLM en TUI, die zaten met het geld dat ze wel hadden geïnd, maar een plaats nodig hadden om de mensen naartoe te sturen, heeft Nederland gezegd, ja, jullie kunnen naar Curaçao, wordt gedekt door de regering. Hier in Curaçao hebben de Nederlanders alles wat God verboden heeft in de hotels gedaan. Er is een uitbraak geweest. We wilden de noodwet. De cijfers werden geïnfleerd. En Tjata had gewaarschuwd, wat jullie bezig zijn is niet correct. Nee, we hadden het gebrek aan mensen, zeiden ze. Maar Nederland heeft direct gezegd, je gelooft niet dat de Nederlanders die jullie toelaten in Curaçao COVID kunnen hebben. Wij willen Curaçaoënaars en Nederlanders die op Curaçao teruggaan naar Nederland in quarantaine zetten. En direct code rood. En toen is opeens de cijfers gaan dalen. Dus mijn vraag is, als we de zaken wereldwijd zien, is er een tendens toch te veel politiek te mengen in gezondheidsbeleid? Ja, weet je, jouw vraag lijkt simpel en het antwoord is buitengewoon ingewikkeld. Kijk, nog even terug naar... We hebben door de geschiedenis heen telkens dit soort epidemieën gehad, pandemieën. Het meest recent met vergelijkbaar aantal doden, de Hongkong-griep eind de 50e jaren en de Azië-griep eind 60e jaren. Vergelijkbare hoeveelheid doden als nu met COVID-19. De reactie van de samenleving was er een hele andere op. We hebben toen geen lockdowns gehad, we hebben geen mondkapjesplicht gehad, we hebben geen, alle maatregelen die we nu hebben waren er toen niet. En de centrale vraag is, waarom hebben we met z'n allen over de hele wereld zo heftig gereageerd op deze uitbraak? En dan komt het bij mij, dat is een cultureel effect. Dat is een cultureel effect, namelijk dat wij ons idee van ziekte, we accepteren het sterfte veel minder. We accepteren ziekte veel minder. We definiëren het veel meer als een individueel probleem. Het zijn allemaal individuutjes. En al die individuutjes moeten gered worden. Maar er is ook een sterke tendens geworden in het vertrouwen van het behandelen van ons niet gezond zijn door de techneuten, door de dokters. Dus in plaats van te kiezen voor massaal gezond leven, immuunstatus verbeteren, kiezen we er massaal voor om onze ziekte over te hevelen aan de techneuten. En de techneuten doen dus de dokters. En dan binnen de doktersgroep vooral degene die helemaal aan het einde van het proces gaan behandelen. Vandaar dat we over de hele wereld zo'n grote aandacht hebben gekregen voor de IC-geneeskunde. Nou, de IC-geneeskunde is de minst effectieve vorm van geneeskunde die bestaat. En die komt pas aan de orde als je helemaal aan het einde van je leven bent. En de kans dat je levend van een IC afkomt is, tussen de 60 en de 50%. Dus de kans dat je overlijdt op een IC is tussen 1/3 en 50%. Het is een slechte vorm van geneeskunde. Maar we zijn met z'n allen zo daarop gefocust. En dat heeft ook gemaakt, ook door de invloed van de WHO, dat we heel erg gefocust zijn geworden op strakke maatregelen. Die gemodelleerd zijn naar uitbraken à la de ebola. Dus een heel ander soort ziekte met een veel hogere sterftecijfer. Dus we hebben die modellen van infectieziekten met een hele hoge sterfte, hebben we toegepast op een infectieziekte met een veel lager infectierisico. Ja, voor een bepaalde groep is die hoog, maar voor de min 40ers is hij niet hoger dan voor griep. Ik zeg niet
COVID-19 is een griepje. Ik zeg COVID-19 is heel verschillend in zijn uitwerking. En dus we zijn met z'n allen in een soort reactiepatroon terechtgekomen waar geen enkel land zich aan kan onttrekken. Omdat de omringende landen hetzelfde doen. Wij kunnen als Nederland geen ander beleid, niet veel ander beleid hebben dan de omringende landen. Want we hebben grenzen. En zij eisen van ons dat wij op dezelfde manier het doen. Op dezelfde manier Curaçao. Curaçao kan zich niet onttrekken aan wat er in het grootste deel van de wereld gebeurt. Want jullie zijn volstrekt afhankelijk van de toeristenstroom. En als je dat bent, moet je je aanpassen aan de internationale regels. Maar in de vorige uitbraken, laten we zeggen bij de Hongkong-griep en de Azië-griep, waren er geen gesloten vliegvelden. Dus het reactiepatroon is anders. Daarmee zeg ik niet dat je niks zou moeten doen. Sterker nog, ik vind dat je wel wat moet doen, namelijk de basic hygiëne maatregelen in acht nemen. Ik bedoel, je moet je handen wassen. Als je snottert... Ik vind het heel goed dat wij die hygiënische normen moeten aanpassen. Ik vind het uitstekend dat we goed met elkaar kunnen praten. Ik heb zelfs de minister van GMN nog een berichtje gestuurd dat zij, als zij wil, ook iets wat mag zeggen vandaag. Maar weet je wat het grootste probleem is? We zien alles emotioneel soms op het eiland. Want Nederland, die heeft geen moeite te zeggen, sorry. En de Curaçaoënaars, die denken van ja, Emma Kamba dan zat ook koos, kijk die met die kohasi, zwaaien met de handen, kijk die met die kohasi, loke Hollanda bisa. Maar voor hetzelfde zijn we heel kritisch van onze overheid. Een minister-president die komt met een algemene maatregel van Rijksbestuur. Plotseling, omdat statenleden niet naar de vergadering willen gaan. En dan krijgen we een scenario die erbij komt kijken. Zometeen hebben we verkiezingen. Ja, maar laten we Er zijn een heleboel dingen bezig die iedereen zo opgejut maakt. Ja, maar even goed gebruik maken van Jan. Jan, er is een vraag van Cynthia Ricardo. Wat denk je van het feit dat de farmaceutische bedrijven geen aansprakelijkheid dragen voor de patiënt? Dat is een hele belangrijke vraag. Ik vind dat redelijk verbijsterend. Ik vind het slim onderhandeld van de farmaceutische bedrijven. De farmaceutische bedrijven maken gebruik van de noodsituatie van de overheden. De overheden staan onder druk van hun bevolking. En er is een grote druk om die vaccins te ontwikkelen. En die farmaceutische bedrijven weten dat als je geneesmiddelen, vaccins, niet uitgezonderd, als je die snel ontwikkelt, dat je dan kunnen er dingen tussendoor glippen. Dus weet je, het is een mechanisme. Het is een mechanisme waar farmaceutische bedrijven aan de goede kant van de zaak, van de streep staan, want die hebben een sterke onderhandelingsmacht. Overheden hebben een zwakke onderhandelingsmacht en ze worden gedwongen om snel te handelen. Want als ze niet snel handelen, dan worden ze niet herverkozen. Ik bedoel, je ziet op dit moment in Nederland, in de reactie op dit moment, van hoe de regering dingen loslaat en uitlatingen van Mark Rutte, dat het verkiezingstijd is. Dus een heleboel overwegingen van hoe te reageren op dit moment worden ingegeven door de verkiezingen van over een maand in Nederland. En bij jullie ook. Dat kan niet anders. Dat is ook zo meteen. En de volgende vraag is, Jan, uiteindelijk zijn de slimme jongens, laat me het zo stellen, die dachten, hoeveel computers meer kan ik verkopen? Ik zit in de verkeerde business. Of ik ga zitten in hoeveel mensen sterven, of hoeveel mensen andere medicijnen nodig hebben. Maar de argwaan wordt groter, want dezelfde Bill Gates is nu grote lappen grond in de Verenigde Staten en overal ter wereld aan het kopen. Dus hij gaat ook zitten in alles wat te maken heeft met het produceren en wat wij gaan eten. Willen wij werkelijk naar een reset? Want als we naar een reset willen in Curaçao, waar wij 1/3 van onze budget
gaat aan de volksgezondheid, aan het beter maken van mensen die verkeerd leven, maar geen enkele dubbeltje in de preventie of in alternatieve geneeskunde. Wat is jouw mening daarover? Ja, nou gooi je ook weer een aantal dingen op één hoop. Even over Bill Gates. Ja. Ik behoor niet tot de complotdenkers. Okay. Laten we wel wezen, kijk, Bill Gates heeft met zijn bedrijf, Microsoft, dat is ongelooflijk veel geld verdiend. En ik vind het prijzenswaardig dat hij met zijn foundation de afgelopen tientallen jaren heel veel geld heeft gestoken in een betere gezondheidszorg, met name voor derde wereldlanden. Ook in vaccinontwikkeling. Dus ik geloof niet in een soort samenzwering van Bill Gates tegen de wereld en wereldheerschappij, et cetera. Dat gaat er bij mij niet in. Je moet kritisch blijven. En ik vind het heel terecht dat je kritisch blijft. Maar weet je, dat is meer een algemene opmerking over complotdenkers. Die veronderstellen dat er ergens op de wereld een paar mensen bij elkaar zitten die het allemaal bedenken, samenzweren en uitvoeren. Nou, dat is een hoge overschatting van de mogelijkheden. En als dat soort processen er waren, dan zouden ze ook al lang zijn ontdekt. Echt ontdekt. Niet alleen maar in verhalen en in via de social media, et cetera, maar dan zou er ergens dat kamertje gevonden zijn. Dan zou er ergens dat kantoor gevonden zijn. Dan zou er ergens dat overleg gevonden zijn waarin die afspraken worden gemaakt. En je ziet, kijk, complotdenkers en complottheorieën zijn zo tegenstrijdig dat alles erin past. En ik ga er meer van uit dat maatschappelijke en economische belangen doorslaggevend zijn. En dat farmaceuten geld willen verdienen, heel simpel. Maar ook dat virologen, dat die hun wetenschappelijk onderzoek veilig willen stellen. En als viroloog stel je wetenschappelijk onderzoek veilig als virologie centraal staat. Dus het verdienmodel van een wetenschapper is niet om geld te verdienen. Een verdienmodel van een wetenschapper is te zorgen dat jouw bedrijf in het middelpunt van de belangstelling staat. Dus als iedereen nou maar praat over virologie, krijgen virologen nieuw onderzoek. En stijgt je status als viroloog. Als je als intensive care arts in het middelpunt van de belangstelling staat, dan gaat er veel belangstelling naar de IC en gaat er meer geld naar de IC. Dat hebben we gezien in de begroting hier in Nederland. Er gaan honderden miljoenen extra naar de IC. Tel uit je winst. Dus het is veel meer het economisch belang van groepen die ze aanzet om bepaalde dingen onder de aandacht te brengen en te zorgen dat mensen bepaalde dingen gaan geloven. Dus ja, dokters, ik ben er zelf eentje van. We zijn op zich best goed opgeleid in de zin van met moreel juiste ideeën. Maar als je in een specialisme terechtkomt en de enige manier waarop om jouw vak te promoten is bezorgen dat het onder de aandacht komt, dan moet je zorgen dat hetgene wat jouw onderwerp is, dat daarvan de hele bevolking overtuigd is dat het ontzettend belangrijk is en dat het heel gevaarlijk is en dat als er geen geld naartoe gaat, het niet beter wordt. Een vraagje, Jan? Ja. Staat er één land op de hele wereld waar er helemaal geen COVID is en dat de mensen geen mondkapjes dragen? Niks. Nou, als er al een land is waar helemaal geen COVID-19 is, dat zou me ernstig verbazen. Want kijk, dit is een virus wat overal komt. En de enige manier om te zorgen dat er COVID-19 niet komt in je land, is op het juiste moment, had je op het juiste moment alle grenzen moeten afsluiten. Maar op het moment dat er ook maar één grens een beetje open is, en er één maatschappelijk verkeer is, dan komt COVID-19 binnen. Dus ik zou niet weten welk land geen COVID-19 heeft. Dus dat is het antwoord op je eerste vraag. En het antwoord op je tweede vraag. De toepassing van mondkapjes is heel divers. Sommige landen gaan daar veel losser en liberaler mee om dan andere landen. Sommige landen gaan er heel streng mee om. Er zijn landen waar je ook in de buitenlucht
bijna altijd een mondkapje op moet. Nou, wij niet hier in Nederland. Buitenlucht is in principe in Nederland, is de buitenlucht gewoon mondkapjesvrij. Dus, en je ziet dus, elk land kiest voor zijn eigen beleid. En je ziet dat in de Aziatische landen, daar werden al mondkapjes gedragen voordat de COVID-19 was. Maar dat gebeurde dan vanwege de luchtvervuiling. In grote mate. En je ziet ook dat, als ik kijk hier in Nederland, naar welke bevolkingsgroepen in de buitenlucht mondkapjes dragen. Dat zijn dat mensen met een Aziatische achtergrond. Omdat ze dat cultureel mee hebben gebracht. Maar als we de voorbeeld van Aruba even nemen, Tico. Ja. Ik ben zo rond. Het voorbeeld van Aruba, als je vaccin gaat nemen, dan heb je zo'n bijsluiter. Ze zijn niet verantwoordelijk voor bla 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 bla. Dat op zichzelf brengt angst. Je moet een rider ondertekenen. Ik heb minister-president Evelien Wever-Kroes daarover gevraagd. En ze zei, daar kan ik echt nu niets over zeggen. Dan moet je minister Dangi Oudeberg benaderen. Het is me niet gelukt. Want ik blijf altijd aankloppen. Niet voor mij. Voor mijn maatschappij. Voor de hele wereld. En we willen naar een code yellow. Wij willen de toeristen nodig. Want toerisme is een belangrijke pillar of economy voor Curaçao. Ja, maar Dus we hebben geen farsen nodig. Laten we dat stellen. In Aruba moet je tekenen dat, als je niet tekent, krijg je het vaccin niet. Dat je meedoet aan een proefexperiment van de RIVM met betrekking tot de werking van de COVID. Wat is jouw mening daarover? Dat vind ik, ten eerste, dat is nieuw voor mij. Ja. In Nederland is dat niet zo. In Nederland is de situatie, de overheid hier roept mensen op tot vaccineren. En even los van of nou de overheid verantwoordelijk is dan wel de producent. Maar degene die oproept, de nationale overheid, is altijd aansprakelijk voor dit soort handelen. Okay. En de arts die toedient, is ook altijd aansprakelijk voor datgene wat hij toedient. Dus dat geen enkele verklaring die je dan hoe dan ook ondertekent, ontslaat de verantwoordelijkheid van de overheid of van de toedienende arts. Als er inderdaad op Aruba zo'n verklaring is van u doet vrijwillig mee aan een experiment van het RIVM, dat verbaast me. En ik ben er eigenlijk ook een beetje, ik ben verbijsterd. En ja, ik zou heel graag die verklaring willen zien. Want ik denk dat het wel goed zou zijn dat we in Nederland hier dan maar de discussie moeten starten van gaan wij de koninkrijksonderdelen gebruiken als experimenteergebied? Dat is toch een beetje vreemd. Ik bedoel, even heel simpel, we moeten een vaccin toedienen als overheid. Het is een overheidsactie als het effectief is en het veilig is. Althans, effectief genoeg en veilig genoeg. Er zitten altijd marges in. Het is nooit 100% effectief, het is nooit 100% veilig. Maar het moet wel een zekere mate van veiligheid hebben. En zo'n verklaring die suggereert van het risico ligt helemaal bij degene die het vaccin ontvangt, is het wegduwen van principiële verantwoordelijkheid van een overheid. En ja, ik vind dat niet kan. Oké, ik heb een video. We gaan kijken of het werkelijk een TU Delft experiment was. Of met betrekking tot de mondmaskers. 2 seconden.
Het instituut toont dat ongeveer 200.000 personen tenminste een week een mondkapje moeten dragen om misschien, en dan zeg ik nog misschien erbij, één geval van besmetting te voorkomen, van overdracht te voorkomen. Dus een buitengewoon klein effect weten we momenteel. Dan kom ik bij het OMT-advies wat wij gekregen hebben over de mondkapjes. En omdat er vanuit medisch oogpunt geen bewezen effectiviteit is van mondkapjes, heeft het kabinet besloten dat er geen landelijke verplichting komt voor het dragen van niet-medische mondkapjes. En dat is wat wij vandaag ook gedeeld hebben met het Veiligheidsberaad. Maar vanuit het Veiligheidsberaad kwam wel breed het verzoek om lokaal maatwerk gericht op gedragsbeïnvloeding, dus niet zozeer medisch gerelateerd, maar wel gericht op gedragsbeïnvloeding, om dat instrumentarium toch eens stevig onder de loep te nemen. En ook te kijken waar zou je mee kunnen experimenteren. Waaronder dus ook bijvoorbeeld met mondkapjes. Maar dan gaat het vooral over nieuwe methoden, gericht op gedragsbeïnvloeding en ook te bemeten op het effect. Ja, Ja, dat krijg je. We krijgen zoveel, er is zoveel informatie die wij krijgen, dat op een gegeven moment, als je naar de overheid luistert, als zij een persconferentie houden, en dan komen ze met instelling, dan zeg je, wat zit ik nou hier om vragen te stellen? Het klopt niet. En die krijg je dan. Vandaar. Ik wil weten of de video's correcte informatie verschaffen. Want het is jouw reactie, ja, dat het een gedragsbeïnvloeding is. Want als we denken aan gedragsbeïnvloeding, dan denk ik ook aan Duitsland, die aan alle universiteiten gevraagd heeft om een vreescampagne te starten, opdat de mensen gemotiveerd worden om verzend. En dat is nu onder onderzoek in Duitsland. Maar goed, mondkapjes. Mondkapjes is een mooie discussie. Kijk, stap 1. Mondkapjes werken. Mondkapjes werken op de OK. Mondkapjes werken op afdelingen met zwaar onderdrukte patiënten, infectieziekteafdelingen. Mondkapjes werken in een klinische omstandigheid, in een klinische omgeving van mensen die geleerd hebben om goed met mondkapjes om te gaan. Ik ben zelf opgeleid als arts en voordat ik de OK moest ik een training ondergaan van hoe om te gaan met dus je handschoenen, je kleding en je mondkapje. Als ik, en dat herinner ik me nog goed, als ik op de OK komend met één vinger tijdens de OK, in de OK zijnde, aan mijn mondkapje kwam, dan zei de chirurg, eruit. En waarom zei hij dat? Omdat je op dat moment het effect van een mondkapje bijna tot 0 terugbrengt. Dus er is allemaal onderzoek wat bewijst, in een laboratoriumomstandigheid mondkapjes helpen. Maar de werkelijkheid is, het alledaagse leven, is dat mensen hun mondkapje in hun zak steken. Dat de mensen hun mondkapje uit hun zak halen. Dat ze met hun handen, je moet maar eens kijken bij persconferenties, iedereen zit voortdurend aan zijn mondkapje. Nou, dus ja, het kan helpen, maar in de manier waarop het all over the world wordt gebruikt, is het nauwelijks effectief. En sterker nog, als je goed luistert naar Jaap van Dissel, die dat zei voordat we in Nederland de mondkapjesplicht hadden, is het dus zelfs in een laboratoriumomstandigheid is het maar een heel klein effect. Maar op het moment dat je met je vingers eraan gaat en een beetje frutselt, et cetera, dan bevorder je de infectie juist. Dus mijn stelling, onbewezen, maar hij is net zo onbewezen als de stelling dat hij wel helpt in de normale omstandigheden. Mijn stelling is dat met de manier waarop wij in Nederland en in bijna alle landen met de mondkapjes omgaan, wij waarschijnlijk meer besmettingen veroorzaken dan wanneer we geen mondkapje om zouden doen. Een ander effect is, nou ja, je ziet het in Nederland is binnenshuis, binnen in ruimtes, in winkels, et cetera, moet je een mondkapje dragen.
Maar mensen komen daardoor, is mijn ervaring, dichter bij elkaar. Dus in plaats dat ze dus verder van elkaar afblijven als een soort wake-up call, komen ze, omdat ze denken beschermd te zijn, dichter bij elkaar. Nou, die dingen bij elkaar op, heb ik ernstige twijfels over mondkapjes. Ik zeg dus niet, mensen, doe geen mondkapje op. Ik vind dat iedereen daar volstrekt vrij in moet zijn. Maar ik ben in ieder geval blij dat we in Nederland weg zijn gebleven van de verplichting om in de buitenlucht mondkapjes te doen. En ik vind dat er ernstige twijfels zijn over de effectiviteit van mondkapjes in de binnenruimte, gegeven de manier waarop ermee omgegaan wordt. Dus dat is mijn opvatting over mondkapjes. Fantastisch, want ik ken heel veel mensen die, om niet aangesproken te worden, misschien ligt het op de grond in de auto, die pakken het. Anderen die zeggen demonstratief, zetten ze het zo. En niemand zegt van, hé, zo moet je het niet dragen. Dus, nee, ze hangen bij de dashboard. Ja. Het wordt een haartooi. Dan even hier en dan even daar, achter je oor. Oh, ik zie ze overal op de vloer, aan de baai, naast de prullenbak. Maar gewoon even heel basic. Iedereen die met zijn vingers aan het mondkapje zelf komen, dus niet aan de elastiekjes, daarvan is de effectiviteit 0. En kijk om je heen, dan is dus de opgetelde effectiviteit van de mondkapjes waarschijnlijk 0. Dat betekent dat je meer moet oppassen van iemand met zo'n mondkapje, dat je meer dan 2 meter van de als ik zie hoe slordig mensen ermee omgaan, vind ik dat een vergroting van het risico eerder dan een vermindering van het risico. En het is meer dan een maand geleden en dan ben ik klaar, Jan. Het is heel plezierig om met jou te praten. Misschien een andere keer, nogmaals. Ik ben gaan lunchen met een groep mensen. En ik heb een heleboel mensen gezien zonder mondkapje. En ik sta daar met 2 zakenlui te praten. En een meneer die staat op. Heel brutaal. En die zegt tegen me, mevrouw, zou u mij de 2,5 meter afstand kunnen geven? Dat op zichzelf maakt iemand heel vurig. Ik heb geen COVID. Wie weet of hij het heeft of niet. Maar het was op een hele ongemanierde manier. Op een gegeven moment zei ik had liever thuis moeten blijven. Want als ik iets terug zeg tegen de meneer, dan wordt het echt niks. Maar ja, we zijn allemaal emotionele mensen, dus dat komt erbij kijken. Dus in ieder geval moeten we ook mee leren leven. Nee, Angelica, ik doe daar heel makkelijk over. Als andere mensen vinden dat ze op 2 meter of 2,5 meter afstand van mij willen blijven, dan moeten ze dat vooral doen. Als andere mensen bang zijn, moeten ze vooral afstand houden. Dat is hun eigen vrijheid. Ik wil niet in mijn vrijheid beperkt worden door maatregelen die onbewezen effectief zijn. En daarom blijf ik liever thuis werken. Het is lekker, het is gezellig. Ja, nou, ik ben iemand die en thuis werkt, maar heel graag in de buitenlucht komt om te sporten. Tuurlijk. En dat doe ik heel intensief. En je kunt, maar goed, dat is de discussie in Nederland op dit moment heel actueel. Naar mijn opvatting zou je met een aantal regels de terrassen makkelijk open kunnen doen hier in Nederland. Het heeft zo'n laag risico. En het voegt zoveel geluk toe. Maar ook economische activiteit bij de horeca. Maar goed, die afweging die wordt niet gemaakt. Want die wordt alleen maar gemaakt in van we moeten naar een zo laag mogelijk risico van de infectie. Op een gegeven moment moet je ook zo snel gaan eten. Zo snel dingen gaan kopen bij de botica. En nog een opmerking. Ik heb het met Ben Whiteman gehad. Vicks, paracetamol. Zo van de rek kan ik kopen. Ze zijn ook peperduur geworden. Dus ik kan ook verkouden worden. Een hartjoe. Halafemi. En nog met een kokoti. En dit en dat. Mensen, we moeten rustig blijven. Alles in acht nemen. Maar don't overdo it. Als je iets weet vragen. Dan heb ik een vraag voor jou, Jan. Ja. Je kent ook de situatie in Curaçao. Ja. We eten ongezond.
Ja. Er is geen enkele campagne om tegen de mensen te zeggen, denk eraan, jouw leven is niet de verantwoordelijkheid van jouw dokter, maar van jouw gezond levensstijl. Op het moment dat ze de lockdown hadden opgeheven, hier stond iedereen bij de fastfoodrestaurant. Dat geeft alleen maar een idee van, als we niet zorgen dat wij een beter immuunsysteem hebben, en met een betere lifestyle, brengen we onszelf in gevaar, maar ook de nationale onkosten voor wat betreft het gezond houden van de mensen wordt groter. Of is dat de business? Kip met gouden ei. Nou ja, kijk, ik ben een public health arts en ik ben zeer sterk voor preventie. Dus ik vind dat we veel en veel meer nadruk moeten leggen op gezonde levensstijl. Maar goed, het hele riedeltje ken je. Wil gezond eten, goed bewegen, niet te veel eten, niet roken en matig met alcohol. Dat hoeven we niet opnieuw te onderzoeken, dat weten we. Maar het is, de fastfood is ook de snelle weg, maar het is ook de makkelijke weg. In tal van opzichten. En overheden over de hele wereld zouden veel meer moeten investeren in het duurder maken van de fastfood en het goedkoper maken van gezonde voeding. En het is zo contraproductief. De boodschap hier in Nederland is nog steeds blijf thuis. En die boodschap is niet vermijd al te veel contacten, maar ga wel naar buiten om te sporten. Terwijl dat de boodschap zou moeten zijn. Dus je ziet dat, en dat is even wat Angelica ook net zei over de manier waarop we de vrees elkaar aanpraten. We hebben met z'n allen een soort collectieve knetvrees hebben we elkaar aangepraat. We zijn bang voor elkaar geworden. Ja. We willen niet meer in elkaars omgeving zijn, omdat we bang zijn dat we ziek worden. Nou, en ik vind dat heel angstwekkend. Want die angst is snel in die hoofden geprent. Maar voordat die angst er weer uit is, kan nog wel eens heel lang duren. En ja, ik vind dat een hele kwalijke ontwikkeling. Ja, je hebt gelijk, want ik zat een paar dagen geleden en ik laat me heel goed informeren. En ik kijk naar een film en ik zie veel mensen in het treinstation. Veel mensen op straat. Bijna ging ik huilen, want ik zei, wauw, wat een gevaar. Zullen we dat ooit weer zien? Dus, en ik denk dat ik nuchter ben. Ik ben niet nuchter. Het heeft een effect op mij. Ja. Ik vraag me af of we ooit terugkeren in het vertrouwen om in elkaars omgeving te zijn. En dat is dramatisch. Ik denk dat het nog wel even duurt. Maar ik ben een optimistisch mens. En op een gegeven ogenblik slijt het wel weg, omdat de basic menselijke behoefte is om in elkaars nabij te zijn. De basic menselijke behoefte is om te knuffelen. De basic menselijke behoefte is om intiem te zijn. Dat kun je een tijdje onderdrukken. Maar op het moment dat de beelden van de overvolle IC's weg zijn, de angst langzamerhand wordt weggespoeld en we weer teruggaan naar het normale verkeer. Nog een keer, het kan een jaar duren, kan het 2 jaar duren. Maar ik denk dat we, zeker met de vaccinaties en met de verhoging van de kudde-immuniteit, die ook omhoog gaat tegelijkertijd, dat we uiteindelijk, misschien aan het einde van dit jaar, misschien volgend jaar, in een redelijke mate weer in het normaal zitten. Ik denk dat we deze zomer al redelijk wat versoepelingen in de sfeer van reizen zullen zien. En eerlijk gezegd hoop ik dat ik daar gebruik van zal maken en kunnen maken. Om dan maar een van de komende maanden naar Curaçao te komen. Oh, fantastisch. Ik heb nog 2 vragen voor jou voordat je weggaat. Ja. En want hij zegt dat gezond eten kost geld. En bovendien hebben wij degene die niet eens kan zorgen dat de bewinnen van een kleine ongezond kunnen eten. Dat is wel gezond. Als je fruit wil kopen, kost je meer voor dan een grote saté met bataten bij de Chinees. Dus obesitas is natuurlijk. Is het een kwestie van alleen maar geld of van een houding? We zijn toch gemakzuchtig om. Als ik moet kiezen, soms zie ik
de fastfood en ik zeg, nee, ga thuis. Ik weet wat ik moet doen. Maar anders wordt het verleidelijk. Nee, maar het is een combinatie van die twee. Het is een combinatie van houding. We moeten af van het idee dat ziekte iets is wat random op ons afkomt. En waarin we zelf niks aan kunnen doen. We moeten naar een idee dat we zelf veel meer verantwoordelijk zijn voor onze eigen gezondheid. En we hebben greep daarop. Kijk, kanker is heel vervelend. En we weten inmiddels, de nieuwste wetenschappelijke inzichten zijn, dat de helft van wat je aan kanker hebt, daar kun je niets aan doen. Dat is aanleg, dat is bad luck, dat zijn genetische fouten die worden gemaakt op enig moment. Dat is bad luck, daar kun je niks aan doen. Maar 50% is te beïnvloeden. 50%. Dus 50% van je kans op kanker heb je zelf in de hand. Yes. Door gezond te leven. Al de riedeltjes die ik al heb gehad. En we moeten dus af van het idee dat ziekte iets is waar wij zelf niks aan kunnen doen. En waar anderen wat aan moeten doen. Ja. Kijk, als ik een been breek, vind ik het verdomd handig dat er een eerste hulp in de omgeving is, want dat been zelf spalken, dat is lastig. Dus we hebben de gezondheidszorg nodig. Absoluut. Alleen, we moeten de eenzijdige idee dat we anderen dat allemaal voor ons opknappen, de dokters, de overheid, et cetera, dat idee moeten we verlaten. We moeten veel meer naar een systeem en in de hoofden en financieel geprikkeld. Dus de gezonde voeding moet goedkoper en de ongezonde voeding moet duurder. Maar dat gecombineerd met een houding van mensen zelf. Oké, als ik gezond wil blijven, dan doe ik dat voor een heel belangrijk deel zelf. Ja, en de laatste vraag is van Cynthia Ricardo. Wat zeg je over een gedeelde mening onder meerdere health professionals die zeggen dat sociale contacten juist nodig zijn om het immuunsysteem robuuster te maken? Als we zo blijven steriel pretenderen te leven, wat zeg je daarover? Nou, helemaal mee eens. Kijk, je ziet kinderen die in een kinderopvang heel vroeg met elkaar in contact zijn, die hebben een sterk immuunsysteem. Omdat ze namelijk voortdurend al die virussen en die bacteriën, die hoppen daar vrolijk rond. Die kinderen krijgen allemaal snotneuzen, hartstikke gezond, helemaal niks meer aan de hand. Maar die bouwen zo hun immuunsysteem op. Als wij niet met elkaar in contact komen, bouwen wij ons immuunsysteem niet op. Als wij steriel opgevoed worden, dus zonder enige vorm van sociaal contact, dan is de eerste dag dat we buiten de deur komen, worden we overvallen. Want we hebben geen weerstand. Die weerstand bouw je op. En die weerstand bouw je op met vallen en opstaan. En dus, weet je, het leven is altijd een evenwicht tussen veiligheid en risico. Maar denken dat je naar een nul risico kan, is gevaarlijker dan het accepteren van bepaalde risico's. Oké, dit is de laatste vraag. Nog een laatste vraag. Ja, dit is de laatste. Wat vindt de heer Huurman van de combinatie hydroxine, zink en vitamine D in de vroege stadium van de bezwering? Nou, er zijn tal van onderzoeken gedaan naar hydroxine. En dan ben ik weer een moderne wetenschapper. Ik baseer me op wat ik lees in de wetenschappelijke literatuur. Ja. En in de wetenschappelijke literatuur is er geen duidelijke aanwijzing dat het helpt. Okay. Zink ook niet, maar vitamine D is iets heel anders. Kijk, vitamine D is een supplement. En dan zeg ik altijd, je moet geen vitamine D slikken. Je moet vitamine D in de buitenlucht opdoen. Yes. Dat is wat ik doe. En daarom is dat hele advies van blijf thuis en blijf binnen, is zo contraproductief. Het advies zou moeten zijn, ga naar buiten, meng je niet in al te drukke groepen, en zeker niet bij mensen die zwak zijn, en zeker niet bij mensen die ziek zijn, maar ga naar buiten. En minder feesten. Dat hebben we altijd nodig. We zijn nu in de Lent. Hier is Quaresma, dat ken je wel heel goed. Ja. Gebruik de tijd om weer te gaan lopen, het stoffenpark bezoeken en zwemmen. Ja. Dat moet je ook op 2,5 meter afstand doen. Hè. En lezen, tijd om te lezen. Ik heb boeken hier die ik wil lezen. En niet virtueel of van de laptop. Ik wil lekker op mijn bed liggen. Okay. Nou. Goed. Prettig jou weer te zien, Jan.
Hartelijk bedankt hoor. We moeten dit nog een keer doen. Maar hartelijk bedankt. Graag gedaan. En het beste. Oké? Jullie ook. En nou ja, wellicht zie ik jullie een maandje of 2, 3 op Curaçao zelf. Sunten meenemen. Oké, bye bye. Bye. Dag. Si, kung bahaya feedback di meneer Huurman. Dat u barena bisa natabay waki. Si buta di ba? Ik promet kosku mi bobi sa Jan Huurman as Jan. So mi conhece meneer Huurman hopi tempo ta quebratura e barreira de papiamento nan kuting. Hopi bianos ta bira emocional anto papia sin sentido. Oral é parte de se governo é saquem assim sai assim. Teco ayer me tapou bebisa, mas pedi ministra Evelyn Wever Cruz. Wak com experto na Holanda te bisa hey. A me te compartilhar com Aruba a essa coisa e trouwens Holanda como país responsável para nós turcos do reino, lo no vai usar-nos para experimento. Pero cada governo está fazendo coisas que está assim, o pueblo um tiki chagreina e cada governo está fazendo coisas que está dando roupa pergunta para colmo de cenário de eleição que tu recosa e mapisa, mamano é para minister de GMN. Meneer Gerstenbloed, me tem ganho papi com ele, primeiro-ministro, me quer papi com ele, pero porta, não tem tempo, você não está bezig com o que não faz. Pero aqui sem gesta assim que não vale a pena para vir. Não, pero ponto tá assim, a mim como me coran tanto dia, família assim, cos e o ponto tá que tu bisa é de 2 batch de vacina nanta aqui 2 semanas. Avel nós por assim tudo coisa aqui mais fácil tico se a manestra diz tava um tique mais straightforward ato queda duna informação mahar e cena também um cos depois outro ene também um cos e com todo respeito a cabeça com não nova sabe como não tá sendo coisa não que bem caminha por questionar a mim de casa me arma com não pero a mim também se coisa que justificar. A mim não está interessado para não vir no programa. Passou nem mais que me invitar na já vai ter manhã não está bem. A você tem que evitar não dizer. Ok, bom. Você tem que evitar. O ponto mais importante é que não há se visa. Já no irmão da visa, se errar a cópia e tem busca cópia de formulário, você uma mira é formulário, não sabe onde está. Então tem uma discussão como se está anulando, mas não tem mais. RIVM postarte coisas na Curaçao. Na verdade, você me bisa, não é sábio que por bem que não sabe, não está mais sábio que não é, pero é que sim me bisa. Nanta mi mandatário não representa a mim. Então me nota papia de qual o mandatário que está representa meu país, entre outros ministérios de atenção para o turismo. Por certo, a mí sí tiene un problema de mandatario que no quiere para el pueblo. Ahora voy a hacer programa que va más profundo. Parlamentario y ministro que escoge para no ir cierto camino. A tu me respetar la decisión ahí. So be it. Pero no es importante. No, mira. Está duele. Kunanta mi mandatario. Nagamit a mim não está se esquecendo. Está doendo com nanta mi mandatario. Passou de cá é pueblo aqui formalmente. Quer dizer, queda invitana, não queda simbini, nagamit mostra coisa de interessante que passa na semana. E par de coisas como grava também. Concrete now.
Saya bak, Gewoon wat ik drenta, quebra, causa destrucción, may ayama, sol, Bridgewater, the Crucial Ports Authority, suwako mi porahanye que para bisame algo, no logra, me ayama secretario de Parlamento de Sint Maarten, Grisha Heiliger, dan tengo met de derecha, bayan lielie, pero en ako el telefoon, Minister Richard Panafleck, de bom para me mencionar de está llegando, el avión está pisando suela de Sint Maarten. Anto ayer me dice, Richard, proxy igreja para papi pavo, pero hey, no está gente não que está sinta guarda a mi cubo, pero no se trata de marduga. E me espera que den curso de água, me tá a igreja, me tá a Saul Bridgewater, of minister Panafleck mes, para explicar-me exatamente da que a passa. Então, aí não está papi de turismo, caminhante já tem nada chega, bota causa de destruição, tenta investigar, e aí não está papi de potencial econômico. Ticon, a destruição é no shipyard, tem que vai dirigir, se está na Corsou, Tataman, que estava a dock, não me chama meneer Caldera, Gatmar Caldera, então por ter Gatmar, vou explicar-me o tipo de cenário que Kiko não pode apresentar. Então, assim, né, nós estamos menos emocional bezig e mais research-wise bezig. Então, vai back um rato, bem cá, bem sabe coisa nos mandatários. Ano passado, hora que o Covid-19 vira pandemia, então, que está tendo drama, nos isla, deve ser, então, aqui, semana, minuto para PMS mais. Estava a showcase de país para atender a coisa que mais é bom mês. Ayer, me papi com Stanley Mário Betrian. Estava funcionário, estava a gezagheber. Então, ele disse a mim, Angélica, sabe, tudo coisa que eu estou passando agora aqui, está na minha maneira tiki vergonha, sabe com? Nós mês por a regra nos costas. Então, ora me disse nós mês, que men ami cubo que está viva aqui na Corsou e que tem uma função de representante de meu país. Então, é falta de segurança ribacaia, para que eu tenho que tirar atraco, assim cruel e cobarde, de uma senhora chinesa. Ora que está abrindo seu negócio e gravação também, me tem, sabe que nós temos chance de fazer, mas esta pessoa, Angélica, ordem público, e não tem. Ayer à noite, nós estávamos de segurança, me a sala de Bacaia passou para hora e 9 da noite no Ministério vai pen. Então, uma amiga de me vem buscar me diz, Angélica, você que é supermercado quando você casa será. Digo que no Ministério vai pen, passou para me uma obrigação financeira. Esta tem hamburger, mas agora vai Santa Rosa weg com ele. Digo, gente não está parada em rei para comprar galinha de grill com batata, com roupa pica, com roupa sauce, não está comprando limonada. Esse é um. Nós seguimos essa hora para vai casa, porque me quer chegar a casa para acabar. Não mais leu, tem um outro estabelecimento, me manda a gravação para usar amanhã. Então, mas assim, é reportagem, já leu, passou pouco de supermercado, senhora na carniceria avisa, só me saca meu telefone, esse também está ganhando meu pão com ele. Dentro de supermercado, durante tem tempo para gravar. Mas gravei. E não a senhora me quer gravar, me não está interessada em gente. Me estava interessada para mostrar com gente não está cumprindo com a regra de tapa-boca e com sanitizer e 2 metros de distância para não comprar comestível. Então, nesse tempo, alanta é drama de arroz. Mira com costa chiquito, tá vira drama. Então, ayer à noite, me mira outro estabelecimento, que a menina não está sentada arriba outro, sem máscara, nada, open para dar cerveja, para dar vinha, riba chill. A mim não tem problema que sim. Pero o negócio também estava fazendo para 10 horas. No último momento, não está uma cigarrilha, que tu não possa. Agora, se nós que chega na heel e back, então essa que me está bem com o pavo, me tem que confirmar.
Aqui que eu vou volver corta den CTB, riba sharing com a Estado e correndo também perde trabalho. Então, é consistência aí. Está sentindo falta de jeito no governo. Porque la gana una kubal graba. So bota bola de yenkos. Você me tinha que visa, pero vamos a gravação. Pero ai ponto sim, so ba e quando de manhã nós vamos mostrar água. Me tô compreendendo. Não, mostra tudo que Costa Jave, você que tu não é notícia fresca também. Banca Costa Jave. Não, pero aqui a mim não tá de notícia, me tá bisabo bem mais. A mim sim, 24 chegas. Pero me tá compreendendo, pero beta lo explicavo. Que o papel de uma notícia de manhã, utilidade água, passou para botar bisabo no cos, que vão para mostrar. Lo que vão para mostrar, tá lo que vai gravar. Vai papel com diferente gente de migrante não. Bota te gravação. Obi papiamento riba raça com migrante quem tem direito de estar aqui. Você não sali para migrante não tá. Obi papiamento riba raça com migrante quem tem direito. El distinguido titular de justicia y yo nos Obi papiamento riba raça com migrante quem tem direito de estar aqui. Você não sali para migrante não tá. Via. Papelenga como tá. Papelenga como tá bem dizer, para não como. Boa noite, meu nome é Kelvin Panquemanada. Meta migrante, meta estrangeiro e Inter polêmica com a comissária Rondô de petição do ministro-presidente para chamar a Holanda e pedir medida de alta supervisão simplesmente para sombra membro do parlamento. el distinguido titular de justicia y yo nos conocemos, nos llevamos. Yeah, it's for the purpose of sterilization and population control. There's too many people on the planet. We Explica a conversação que você tem com duas pessoas que representam migrante na Kosovo. É tema. Ok, tá hopi gente está representando migrante aqui na Kosovo. A organização que está representando tem 28.000 migrantes que por vai votar dia 19 de março próximo. 1. Todo partido político em contienda eleitoral tem um MEC ribe grupo aqui. MFK tem su reach ribanang semana passada tem encontro riba Campo Alegre anto Pek Pisas, Gilmar Pek Pisas sa bisa Angelica Minosa nos não bisa ame, la bisa gente que estava bom assistir. Nós não sa história de award de ideia de Campo Alegre ou alaga shut it down. E by the way, ainda não está plunder lugar. Na de dois lugar, me apapia com temos um número de man, o nós não sabemos o número, é o candidato número 4 ou 18, anyway. Também tem uma pessoa que trabalha hopi na interesse imigrante não. Então, ela disse-me, Angelica, a mim que reta Minister Girigori, ku apapia e ku avisa, ku lobini ku medida nang para suavizar a norma nang para migrante nang ku por causa ng trayecto de documentação. Agora, Minister Girigori, vai de um programa, por certo, a mim tem outro dia e vi para explicar-me, ela se é um keurig Spaans. O mercado aqui tem hopi gente que está mitar documentar, que não tem gente para processar no papel, não saco o preço, não tá pica. Então, eu remito bisa, o meu amigo Van Putten, a conversar comigo e a dar uma explicação, sobre o cenário de ik weet het niet hoe. Meneer Van Kemenade, tá dentro dominante, tá corre, me tá tico corre atrás de pick-up, então, me não tem mais tempo nem espaço para se perguntar. Pero es un que está originalmente responsável para visar com realista e coisa está Minister Girigori. Agora, se não tem tempo, a mim está chamando todo dia, a mim está pedindo todo dia, é mais como manda cópia de turcos. A campanha política está hunga com migrante não está me para votar, e como se zelf tegen. Então, depois, não avisa, o dor de assunto de COVID-19
é processo de transição para suavizar e facilitar migrante para não vir na remarca na permita a pôr turco suanta. A mesa que não tem suficiente funcionário de imigração para ajudar nenhum gente, tem caso de funcionário na imigração que comete barbaridade, estão tomando placa e hoop cosco a bairro base. A mim está gewoon een senior reporter. Met een cloud, met een hoop vlieguren. En toen mijn medaille dan sempre tem duas bandas. É só aqui, en toen é só aqui. Dus mijn nota tira, puxa de bacacho, pa louco. E sei, me tá invitando, e me tá invitando, se você me passa na cantor, para afspraak comigo. A mim não tem auto para me correr by bem, nem cameraman, que tu pode ser tripod, en toen quick kick, en toen boeia. Me tá traga na limitação. Esse junto com a ABO, nós chegamos a uma estrutura para criar um mercado para a gente wak. Você acorda Dana? Você acorda Dana? Sim, sim. Toch? É muito muito creole. Ok, se não também tem mercado, fine. Mas papai com Charles Dorrego, tu tá vice-presidente do Conselho Supremo Eleitoral, até agora me estava mostrando. Não sali. Não sali. O piende não há de nada ainda. Sim, pero tá aqui em Luna. Well, wagbo address, se botigo vai crunchy, vai regra o assunto não, então me espera que o governo tá acomodar senhora Rutlin Haddox com seu personal, de maneira que não pode atender tu renda que tu vai buscar na carta de vota, para sobra da 118.000 gente tem que vai votar, e o Conselho Supremo Eleitoral aqui me espera assim, mais ajuste financeiro, para distância social, para lavar mãos, para vestimento cápia, para tudo coisa aí, para nós ter garantia que a gente não vai votar. E te coiera, tem partido não político que está papia, tudo sorte de coisas. A mim está contento, para sobre a mim está mira, me está sente, democracia na coisa está funcionando. Pero lá nós está honesto. Lá nós a situação de Venezuela, Camina Guaidó está perdendo todo su power. Láganos sigue todo el desarrollo en rondo de vacuna. Entonces, si vas a escuchar bon que Jan Hurman avisa, trata de inculcar dentro del comentario en sindira emocional. A mí tengo hope y dolor en mi corazón que eso no está funcionando up to par para una gente información riba en pobreza. Want in de Jan Hurman wist dat ze komen gezond? Daar begint het toch? Gezond eten en bewegen. GMN dat is een programma die ex-minister Suzy Camelia Reumer doet dat in massapapiamento riba de finale cuenta door Correnox Calma Saba ela ba. Hopi anya passa senhora Mayra Coffee a BZV aqui na brieven gaat, também começar a comentar programa de conscientização de nosso pueblo para nanta saúde e tempo. Aqui com nanta bota papia hopi dice welvaartsziektes. Então você aqui tá welvaartsziektes, come hopi super size me, mais batata extra large, hopi arroz, hopi kiko. Até a nós tá super size, então nós tem COVID também. Então com realista nós tá atendendo COVID-19. Com realista nos está atendiendo a necessidade aguda de pueblo e de noção. Se você tem crash, tem muita vem com diarreia com sacamento. Até você na shield com cos, você vai banhar muita, verschonen muita. Tem gente que com a COVID-19 na coisa, de na nieto, de na rumang, de na mama, abisa com nanta cuida, que com nanta assim, nanta começa tudo começa a trazer selfie e mostra. A mim também está sendo fofios extra para mim estar gezond. Me está sentindo rodia, me está sentindo lomba, mas você é estroba me cana assim. E não estroba me bem cana a uma ainda com o weer frio que tem, e não estroba me lava panha, mas preparar mais roupa para nos papéis de programa. Se o tempo está short, que você me assim. Se eu vou com a bicicleta, era uma batina roupa porta, tico. E para amanhã tem um line-up pisa.
Jammer genoeg, no ahanya o botine si pero lobo no por pase. É declaração que o Célio Mário Betrian ahasi. Betini, é não que passa. Ame bom por. Esse aí sim me que passa. A mim que tem nada aqui. Se tem um foul técnico, o time nem pode tratar e não que sube agora aqui. Ame o que nada. Me tem gana de escutar. Tem gana de escutar. Não tá para ami, tá para hopi yende. E para red grande como tem de seguidona. Nang ahanyele tava, pero agora que nós está live, tem gana para hopi yende escuta. Kiko Stanley Betrian. Avisa para nós mesmos. Intere polêmica com a comissária Rondô de petição do ministro-presidente para chamar a Holanda e pedir medidas de alta supervisão simplesmente para sombra membro do parlamento. Não que vai reunião de Estado e não tem quórum, tão ridiculez. Ex-mandatário Stanley Mário Betrian apesar de uma entrevista exclusiva com nós mesmos por solucionar turcos, pero poniendo cabeça junto. Ja, bom dia, Angélica. A mim tá que eixo de problemático de Estado nem me soado solucionar na Kosovo. E no outro caminho, não tem vergonha grande se o governo mesmo pede algemene maatregel van Rijksbestuur contra de eigenlijk seu funcionamento mesmo na Kosovo é um de parlamento. Pois a mim tá que me soado solucionar na Kosovo. Essa é uma solução para diferentes hoekjes, entre outros por de hoekje político. Mas invitar o líder do partido aí e sinta que não igual aqui não que lo que não está assim não está bom, para bom, como é bom, não está de acordo, que não está vai tra, é coisa está taxa nos democracia parlamentario, pero para nós solucionar o problema, botingo, você pode sinta e chega na essa solução junto com todos que estão envolvidos. Deus me não quer, mas a Holanda, apesar que a Holanda está assim, é por visa tende, me nombra governador, la governador visa que persona que aprile se está nombrar, minsa ta costa opileu buscar, me não saculando lingos mês de coisa mês, gabinete de missionário, ajuda outro gabinete que não tem visa maioria do parlamento, com solução para a maioria. Me não sabe que coisa com esta vai me mire problemático statsrechtelijk, pero o mais importante ainda está é uma vergonha para nós para vai pedir Holanda solução. Quizás lo está bom para partido não envolver nombra comissão de bom serviço, triunvirato ou uma comissão de três ende, que conhecer essa governação, conhecer o funcionamento do parlamento, de nossa democracia parlamentária, então a ganangwa que não pode chegar na solução, promete que vai chegar na lei de pedir medida de alta supervisão. Então, compreendo que a lei não tem hora para, pero é vergonha, não está muito grande se o governo mesmo vai pedir para uma medida de alta supervisão contra o GMS. Sim. Vamos começar com aqui, a palavra é democracia. É democracia. Sim, é democracia. Sim, para sobra é nota I, é IA. Quer dizer, nós vamos começar com papel bom, sim. Bom. Pero ponto tá, a mim, quem tá a mim para me defender, não rende. É mesmo governo que abem que corrou, che, que abem negociar toda sorte de coisas com o meneer Rutte na Holanda. É mesmo governo Silveria Jacobs disse parte daarbij, Evelyn Wever Cruz daarbij, outro representante daarbij, Suzy Reumer daarbij, Jean Regenat daarbij, nós daarbij bate boca, então nós será nos boca, assim na zip lock it, put it in your pocket. Para sobra, nós temos colégio de supervisão que está a turnos costa, na nosso interesse, quanto power tem a menosar, porta mais gente possível explicar-me, pero comportar que o mesmo governo agora que o parlamentário não que vai reunião, menor calma, sabe se que não está vai reunião, você não está querendo o governo
Hopi die nang abisamen sunkos. Abo ko kami minister-president bij PD Hollanda een algemene maatregel van rijksbestuur. En to, talaga nos mostra maneira, en to zeg ik dat consumo de corso. Talaga nos mostra echt maneira gente que nos sa kiko nos está bezig com Quarta. Alejandro Van Putten es docente de escuela y es sociólogo, psicólogo. Él sabe mucho de los dolores que tienen los migrantes aquí en Curazao. Para las próximas elecciones de 19 de marzo 2021, sabemos ahora oficialmente que hay por lo menos 28,000 migrantes que tienen el derecho de votar. Naturalmente eso es muy atractivo para los partidos políticos que tienen miembros que se acercan a los migrantes para hablar con ellos, que necesitan cómo es su vida, pero cómo es la vida de sus hijos en las escuelas. Se pueden adaptar, se pueden ajustar, y de los problemas sociales después del COVID-19. Hay muchas familias aquí en Curazao con hambre, migrantes que no tienen cómo comer, qué hacer, porque están perdiendo sus trabajos. El señor Van... Sí, se Alejandro Van Putten, nos tinta van que manada, todo el partido na incluso man está por amor. Tu gente tiene gente na atotico, antes para me clear essa aqui, mita entrepreneur, a mita hanya arreglo de governo para me quedar bapia. So me nota trapa num companhia XYZ. Dus, ora com papia com representante político para sobre endorsement, me tenho que pedir para me survive, anto cobrir 5% de regeling para ora link abrir. Mi supply para mim é mi subsídio mensual de 1.335 florins. Isso me não custa ganha, me não custa hipocrisia. A mim não tá milionário que coisa que me tem outra companhia com logo, nem me tem logo. Dat zijn mijn eigen kleren. Pero ora como mira e gente dan aqui, então não papia explica a situação, o que está completamente outro fora de lo que gente está papia. E tá pensei, ora me bisabo de turismo. Gosto mais, bota pula vai muito ali. Sorry. Obi papiamento riba raça com migrante quem tem direito de estar aqui. Você não sali para migrante não também? Via. Papelenga como tá. Papelenga como tá bem dizer, para não como. Boa noite, meu nome é Kelvin Panquemanada. Me tá migrante, me tá estrangeiro. E me tá querendo botar base de assim política no último momento com o dolor de estrangeiro. Se você tem ganas de fazer algo para estrangeiro, vamos ser assim, fui trempão. Mas mais com ayer, já domingo, você mira com o ministro, presidente tem uma conferência junto com o ministro de Justiça, na missa caminha da reunião cultura estrangeira, na babisa na com nada un periodo di grazia. ¿Vos querés lo que conseguir ahora de visa? No, personalmente me no te quiero, pero si vamos a hacer ayuda, un pueblo, vamos a hacer fue trempando, no te la hagan de último carrera para apoyo dele. Tanto ayudar su rapidez. Dentro de ese, a resultar con nada vai me inta reunión con extranjero anoche corre ya arriba, a mí que me no me se queda un dolor de extranjero. Tanto parte de nuestra cultura, si nada bien la remarque con una pojaña, não permite bom de lei, bom de circunstância, que não viola a lei e é requisito que nossa Constituição está pedindo. Agora não pode na remarca na pasta mês com a mesma cultura, com o mesmo país e cooperar com nossa economia. Kelvin Van Kimbanade, me dá número 22 riba na lista, ganador seguro. Me cede cambio. Danke. Se está MFK, lagando na um ponto de vista de você. Na Santo Domingo não está tendo haitiano na fora. Na Venezuela não está tendo colombiano na fora. Na Colômbia não está tendo venezuelano na fora. Na Trinidad não está tendo grande parte dele na fora. Meu problema mais grande está de quando está que tem moratório, da doctor, especialista colombiano,
venezolano, profissional cubano, via aqui na. De como, agora que tem pito, bota vai vir com candidato de medida, dia mais, aqui dia sai, bota volver ser, para bolaga, ele vem mais barata, como carpinteiro, mestre, como limpador de câmara, como oraca, como tradutor, que é nosso trabalho. E tem problema, quer dizer, agora, se ele não conta direito, tem outros status, como Tindi, como Iba Nambeck, Venezuela, a gente está Holanda, mas você tem que ir na, não nós, manda na campo, aí atrás na Wakawa, não. E não vem pensar a mim, que tá cobra o opção, tem política para desanimar esse aí, e é quando tá costa. Se você não tem sempre para pagar, para permitir, você não está tentando aqui nada. A sua finalmente, apesar que você paga para tramitar de imigração, você sempre manda para mamar todo dia. A pessoa sempre vai mamar tá malo. Quer dizer, sempre vai dizer, apesar que você está pagando malo, olha o grupo vira bibo, que é como se cobra, mas que eu sou mínimo não, então pode beber grupo mais. Pero não de doctor, até sempre tem problema. Wel, tapi sa mesmo tabisa, si Minister de Finanças, Kenneth Geisberta abisa, utanos mesmo que vai carga um tique mais tanto na caja de governo, derecha a situação factura ilegal, bem com Brooks Tower de novo. Sa tem opinião da corda mesmo de Brooks Tower, hinkanang din ang proseso para pagar belasting miscos ko ami. Paso ami ting debe ng quantioso na banco miscos ko abo. Anto banco nota breakthrough pa ami. Miting ko kita paga interest riba e debe ng etiko. Anto tape semi tabisa. Si bota homber fuerte. I bota para atrás de lo que bota así. Execution is now. Pero ami ting paciência. Paso después de 19 de marzo, mundo que da draaien is een kost, nós temos que dar nuchter, então nós precisamos conversar com outro, então o que nós também sabe. Passou me tá bolbe bisabo. E em kremping, ribe empleado público, é que da sina. Ao acero acai assina fuerte e era Kenneth Bremer, estava ser o ministro presidente para deliberar que outro. Meeting gane a ministro presidente também, para tu sina druk me nota hanhando audiência. E lo tenho um encontro de prensa awe, já webs, a mim não sabe a sua opinião, nem a minha rol. Meeting gane sa, que compromisso sério o governo demissionário também tem o empregado público e pensionado que net 3 anos passar acaba de comprar auto novo para sombra e não a mira COVID-19 também. Agora que custo de vida a subir bem. Kern gezond. Agora eu tenho que vai buscar sunheto na escola do merdia, pero eu tenho que wak em krempe, eu tenho que wak kiko por, kiko no por, muito não tenho que comer meinta, bom porque da dona muito não roi bit, o potem, que só se chegar bem ao sol. Para sombra é muito mais comer salu, bom porque da dona não fast food tampouco. Para sombra tem tempo, é tá por responsabilidade para você cozinhar, é tá por responsabilidade para botar bom pão riba mesa. Se não come tomate de na sandwich, o queijo de grill. Foi trempang, bebe hopi água. Se você quer ter a qualidade de água, primeiro muito de gente. Busca yoghurt para muito não. Você não hopi rende, manento bisa, de loop de kantjes ervan af. Nos spoor mihong. Então, hasi costo é 28 mil ende, né? Custa mais. Passou para rondou de 28 mil, e tem seguro que tem 100 mil. Puta aqui nang trabajando ilegal. E me que para nang paga belasting mescos com abo, mescos com ami. Então era não tem mais que queda. O sombra não tá mandando verdade, não tá mandando sem casa. Verdade. Pero tapi sa nós me se papi com ele de maneira Arthur Novilac de Optima. Então Arthur te contava quanto caso tem de Juicorsou. Okay. Nós renderão e também de imigrante não. Passou abuso laboral. Paga rende menos que não merece. Tá costam que tá tomando lugar e nossa estrutura judicial tá uno conta chega a awe vai ser que Judge Judy. Eta tarda imensamente
Como se busca abogado pro deyo ato by the way tiko ta 1 2 3 botahisu. Ok, não chega no fim de dia já, a mim se traz programa que está custando internet, equipo, se calcula $1,000, por ter bom informar. E me tá che, passou não possera me boca pisar me manhã, com epa, me montanha, essa aqui oficial, tá pensei me tá scared também, tá pensei não, se não quer vir não tá welcome, pero me nota bela, se não bela não tá welcome, posso me nota descrever, pero me nota gasta me tempo com grupo com a massacrar o pueblo aqui não, pero me tem seguro, a todo tempo lo vem demonstrar, o seu pueblo que não tá sabendo, ele vai votar minhas coisas, tudo coisa que é das minhas coisas. Passou, me tá tem mais, me tem coisa mais aqui. Onde tá? Me tem coisa mais. Me tem coisa mais. Vou pouquinho com AstraZeneca e também, botar essa propaganda para não. Onde a AstraZeneca tá? Esse me tá mira, COVID-19 AstraZeneca. Botar tem Pfizer também. Sim, pero botar tá nós que sabe, botar com screen, botar screen no base, botar screen no base. Ah, ok, mostrar meu screen bom, sorry. Até que nós que sabe, vamos mais profundo. Me tá tratando de WAC e gravação como assim de não é WAC se tudo tem com. Bom, que tempo tá invitar me vir se acabou do estúdio sim. É problema do estúdio tá com botin e ora a mim tá papia me tem dizer bom mic se não eta dá me feedback. Ah, bom. Esse tempo felo. Vamos lá que saca. Tá que bom que para mim. If you've been vaccinated and have questions like when does immunity kick in and how long will it protect you and others, today we'll try to answer some of those questions in Science in 5. Welcome, I'm Vismita Gupta-Smith and this is WHO's Conversations in Science. And answering your questions today is Dr. Catherine O'Brien. Welcome, Kate. Thank you so much. Pleased to be with you. Kate, after one has been vaccinated, when does the immunity kick in and how long does it last? The vaccines that we have right now are all 2-dose vaccines. After the first dose, we see a good immune response that kicks in within about 2 weeks of that first dose. And it's really the second dose that then boosts that immune response. And we see immunity get even stronger after that second dose, again, within a shorter period of time after the second dose. We don't know yet how long immunity lasts from the vaccines that we have at hand right now. We're following people who have received vaccinations to find out whether or not their immune response is durable over time and the length of time for which they're protected against disease. So we're really going to have to wait for time to pass to see just how long these vaccines last. Kate, after one has been vaccinated, can one still catch COVID-19 and can one also infect others? That's a great question. The clinical trials demonstrated that these vaccines protect people against disease. What we don't know yet from the clinical trials is whether or not the vaccines also protect people from just getting infected with the SARS-CoV-2 virus, and whether or not it protects against transmitting to somebody else. So this is a really important part of our understanding about what these vaccines do. Do they only protect against disease, or do they also protect against getting infected and being able to transmit to somebody else, even if you're not having any symptoms? Kate, explain to us, why does one need to continue with the precautions even after vaccination, and how long are we expected to take these precautions? So we really need to continue these precautions while we're still learning about what the vaccines can do. Can they protect against getting infected and transmitting to someone else? And right now we're in a situation where there's still very broad transmission in many countries. The transmission is just out of control. And so for how long we need to continue these precautions is really going to depend on what communities and countries can do to really crush this virus, to crush the transmission. And in that way, the vaccines can do their best job at preventing disease.
But remember that we don't actually have the evidence yet for using the vaccine in some age groups. We don't have the evidence for use of vaccines in children, for instance. So for the time being, those age groups are going to continue to be at risk of both disease and infection and being able to transmit to other people. The second reason is that the vaccines are in short supply. So we don't have enough vaccine yet out in the community to protect everybody. Those are the reasons why we have to continue the precautions, especially the masking, the physical distancing, the hand washing, and not gathering in big groups. For how long we need to continue those interventions, time is going to tell. Once we get broad vaccination coverage in the community, when we know more about what the vaccine can actually do to prevent infection, we can slowly start taking our foot off the pedal of these other interventions and make sure that the transmission, again, doesn't start to escalate again. Thank you, Kate. That was Dr. Catherine O'Brien. We'll continue to answer your questions about vaccines and immunity and about COVID-19 in this series. If you found this information useful, please share it with your networks. Stel, u wordt gevaccineerd. 1. Kan ik stoppen met het dragen van het mondmasker? Nee. Kunnen ze restaurants, winkels en het hele MKB, etc. heropenen en werkt iedereen weer normaal? Nee. Ben ik bestand tegen COVID-19? Misschien, maar we weten het niet precies. Het zal je waarschijnlijk niet stoppen om het te krijgen. 4. Ik zal tenminste niet meer besmettelijk zijn voor anderen. Nee, je kunt het nog steeds doorgeven. Misschien, niemand weet het. Zelfs de WHO niet. 5. Als we alle kinderen vaccineren, zal de school dan weer normaal functioneren? Nee. 6. Als jij gevaccineerd bent, kan ik dan stoppen met het social distancing? Nee. 7. Als ik gevaccineerd ben, kan ik dan stoppen met het desinfecteren van mijn handen? Nee. 8. Als ik gevaccineerd word en mijn grootvader ook, kunnen we elkaar dan weer knuffelen? Nee. Worden bioscopen, theaters en stadions opnieuw geopend als er weer vaccins zijn? Nee. Zullen de gevaccineerde mensen zich dan kunnen verzamelen? Nee. Wat is het werkelijke voordeel van de vaccinatie? Het virus zal je niet doden. Weet je zeker dat het mij niet zal doden? Punt 12. Nee, weten we niet zeker. 13. Als het virus me statistisch gezien toch niet zal doden, waarom zou ik me dan laten vaccineren? Om anderen te beschermen. 14. Dus als ik gevaccineerd word, zijn de anderen 100% zeker dat ik ze niet besmet? Nee. 15. Wanneer jij gevaccineerd bent, zal ik dan nooit meer positief getest worden middels de PCR-test? Nee. Sterker nog, je zal nog sneller positief getest worden met een PCR-test. 15. Wanneer ik gevaccineerd ben, loop ik dan geen risico op ernstige dodelijke bijwerkingen? Dat weet nog niemand. Dat is volgens de WHO en het RIVM nog te vroeg om over te kunnen oordelen. Sì, nanta nivelação na tropa, mas cosco irmã na bisa, anto finalmente nós estamos trabalhando eleição, durante vista bancária e governo de Mancupar. A pergunta clave com Javier com Natalia assim e como está cita da eleição aqui na qual partido do Vitar com qual nós sabemos que o visão democrata comum acaba a mostrar com Natalia com Mancupar. MVP também para que saque. Pergunta para a senhora de Pempeita, clapa atrás com o Partido Par? Essa é uma pergunta. Senhora Nacional da clapa atrás com o Partido Par? Years later, não pode. Minta pa Hello. Basali maluca. Partido Nacional da Papia, no momento que su hora llega, Sim. Essa pergunta não conosco que contestar. Te pensei, mas llama Ruthmilda também ayer. Interesado, mas llama mais shopping, pero você tico? Não tem papia. No te cuentes no que papia. This is the point. Você tem que chegar na sede.
manda app, então a app a contestar, we are currently busy and cannot answer your question. Dus me tico by sede, ora macaba de hacer reportaje de bacaya, com mi cara tá speke, me tá llega a senhora Rutmilda 2 minutos. Você quanto via pec a corre com Angélica Pagadix, a você não tem tempo para vos. Pero é coisa me que sa, que vou pensar é coisa só. Me tem gana de sa de ministro de VVRP que nós está trabalhando com outro gente para nos categoria 1 ou 2 de segurança de aviação. Hey, there are other stories that are important to cover. Bom? Tapos aí, você espera que outro dia, nosso papi, que outro gente não, de outro isa não, de nossa região, riba outro tema não, na Bonaire, na Aruba. No worry. Você aqui que bota tire, anto waki botar ali. Me está buscando Anthony Godet, me que papi com Lo Martinez também, pero nanta tem press conferência ayer, a mim não é invitação. Mas je que papi com Christopher Mellenhoff, ela bisami com si enzovoort. A mim tenho cana dentro da sede, mas Mercera matra 3-4 afspraak, não a cristalizar, por me travel com bus, me não te worry tampoco me gusta. Pero mas llega muito lat. Dus tico, mayan, está primitivo, listo completo nosotros nos trae. A mim nota de notícia, a mim tá que papi com ele, com noti minha de papia, o que do na cara, e me não que estamos sobre que é ele do na cara. Então bebê não se quer que tem problema. O bebê ainda não, patura boca com não tem o sistema, liga no telefone, com a conexão de internet na direita, mas ainda não está seguindo. Esse é o bebê. A mim tem ganho papia com o senhor Mauro Scope, que é diretor-geral e CEO de ACU, ou o vocero que pode explicar-me para Kiko, tem gente que não está vindo a remarcar para a herança agora aqui. Então, o Instituto Financeiro de Cooperativismo e não está o banco comercial. E ainda não tem ganho papia com nada. Nós temos que acabar. Nós temos que basear. De manhã, me tem que tapar a fewaia. Sim, correto. Vamos basear. Danke para tu esforço grande que o também assim a tu nossa serra com tem que só mi país, oh país, nos país, oh país, historia de pasado, presente y futuro, por solta un pedestal, universo me sacará, corazón que un mundo a crear. Caribe su ventaja, Isla Puerto, Bahía de Historia, Consuelo de Porta, o Playa de Alegría, Rosea Papiadero, Cordileo Moilamá, Refugio pa' Solitud, Burro de Levo, Cueva pa' Malhechor, Centro pa' Curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín la pieza, camina vida larga, tanto huella, corto mito testigo de consistencia peculiar, cupo patria emana y compone pa' tanto pueblo, corsolta mi país, oh país, nos país, oh país.
Isla Puerto, bahía di storia, consuelo di porta o playa di alegría, rosea pa' viajero, Cordileo y Coilamán, refugio pa' solitud, puro y deseo, cueva pa' malhechor, centro pa' curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, camino da vida larga, tanto huella, por mi testigo de una existencia peculiar, como patria emana y compone pa' tanto pueblo, por mi país, oh país, los país.